Ik ben Sjoerd van Beem. Ik woon in Wommels en ik ben in Duitsland ben ik jongenscoach bij Kik Jongenscoaching in Snits. De Frieske taal betekent voor mij verbinding. Ik ben sowieso een man van taal. Ik hou van lezen, ik hou van toneel. Dus taal is een wichtig iets in mijn Duitsland leven. En of het nou Fries is of Nederlands, ken ik. Engels eventueel ik, maar Fries is toch de taal van mijn het. Ik denk dat mensen die het waard doen om de Friese taal te leren er absoluut bij hebben. En ik mensen die het in Friesland wennen komen meer moeite hebben met de taal, maar wel hun best doen om aansluiting te vinden bij de mensen om hen heen, die hebben er ik bij. Nou ja, de nieuwe leerders onder jou van Sjoerd praat maar Friesk en ik heb me dus verbrutsen en ik ben in het Hollands gaan praten, dan ga ik wel over op het Friesk. Want ja, ze jouwen het om, dus dan neem ik dat ik serieus. Dus dan is het voor mij net een probleem om dan gewoon in het Friesk terug te praten. Nou, voor mensen die nou Friesk leren, ging gewoon zo terug. Alles is goed, dus je hoeft net onwist te wezen dat iets net klopt. Doe het gewoon en dan komt het goed.